Het is onbegrijpelijk. Ik heb hem al een briefje gestuurd dat hij bij ons op de racecursus kan komen. Want het is niet normaal wat daar gaan is. Michel, leuk dat we weer een keer welkom zijn hier bij jou thuis. En dat je even tijd hebt om met ons te spreken over de Formule 1. Het is een mooi weekend geweest natuurlijk. Max Verstappen is voor de derde keer wereldkampioen geworden. Hoe heb jij dat beleefd? Ja, het was een beetje oud nieuws natuurlijk. Dat wisten we eigenlijk aan het begin van het jaar. Maar ja, wel fantastisch. Kijk, ergens las ik, we beseffen niet wat we hebben. Maar we hebben natuurlijk gewoon een soort Senna in huis hier in Nederland. Het is formidabel hoe dat allemaal zich ontwikkeld heeft. En hoe bijzonder dat is. De leek, die normaal gesproken niet naar Formule 1 kijkt, die beseft nog niet. Maar een beetje insider, die weet wel wat er aan de hand is, ja. Wordt steeds meer vergeleken met name als Senna, als Schumacher, als Hamilton. Echt de grote uit de sport. Hoe zie jij dat? Waar zou jij Verstappen ranken in die orde? Nou, ik denk ook wel een Senna-type. Ja, hij is best wel dat niveau is hij zonder meer qua sportiviteit. Maar ook wel qua karakter denk ik ook wel een beetje vergelijkbaar. Hij blijft maar doorgaan en hij is een vechter. Ja, wat is nou zijn grootste kracht geweest dit seizoen? En is dit zijn beste seizoen ooit geweest? Ja, ik denk de zelfverzekerdheid. Dat is volgens mij zijn kracht. Hij gaat van start en hij ligt bijna meestal op kop natuurlijk. En ja, dat is een soort ding tussen zijn oren. In mij kan niks gebeuren. En dat zie je ook aan zijn rijstijl. Hij is natuurlijk zo fantastisch in de weer. En dat heeft hij. Heeft dat ook mee te maken dat hij op zo'n jonge leeftijd al in de Formule 1 is gekomen? Want hij is natuurlijk net 26, dat is nog steeds best wel jong. Ja, dat is denk ik zeker. Hij is natuurlijk iets wat niemand meer kan. Hè. Tegenwoordig moet je allerlei via-klassen doorlopen. Heel jammer, want er zijn nu ook mensen die gewoon 18 zijn en capabel genoeg zijn om daar ook te zitten. Maar dat heeft zeker bijgedragen in zijn totale ontwikkelingen. Dan hebben we hem even vergeleken met grote coureurs. Maar ook in Nederland hoor ik al dingen voorbij komen als zij is groter of net zo groot als Johan Cruijff en andere hele grote Nederlandse sporters. Hoe kijk jij daar tegen? Nou, dat is wel grappig, want de Johan Cruijff verhaal, dat heb ik ongeveer 5 jaar terug al een keer geroepen. We krijgen een nieuwe Johan Cruijff en dat is ook zo. Ik heb het misschien wel eens eerder gezegd, maar ik zit bij in een taxi in New York en de man zegt, waar kom je vandaan? Vroeger zeiden ze dan, Johan Cruijff uit Nederland, maar nu Max Verstappen. En dat was heel opmerkelijk dat ik dat meemaakte. Wat maakt Verstappen dan zo'n grote Nederlandse sport, hè? Nou, natuurlijk alle publiciteit die heden ten dagen om de Formule 1 hangt. Dat is onvoorstelbaar. Ik geloof 180 miljoen mensen of iets dergelijks kijken naar een Grand Prix. Dus ja, dat heeft natuurlijk op die 9 miljard mensen die we hebben op de aarde best wel in de westerse wereld best wel een impact. Dus dat heeft hij mee dat die enorme communicatie allemaal ook in deze tijd zo is. Dus daardoor komt het natuurlijk ook. En door zijn totale uitstraling, hè. Ja. Lak aan de rest, ik win. Misschien ook zijn karakter wel een beetje. Hè? Hij is gewoon echt een Nederlander. Gewoon nuchter. Is dat ook wat Nederlanders zo aanspreekt? Ja, want als je hem natuurlijk in de interview ziet, net na de Formule 1 of wanneer dan ook, dan zie je ook dat het een jongen van je buurman is. En dat is het leuke ervan. Want dat zijn wij natuurlijk niet gewend. Hè, die andere grootheden, die waren ook goed benaderbaar. Hè. Schumacher iets minder dan Senna bijvoorbeeld. Maar die waren toch altijd wel ook open en alles. Maar nu zie je echt gewoon dat je buurman er staat. Het heeft misschien ook wel een soort keerzijde. Hoe goed hij het doet momenteel in de Formule 1. Hè. Het is wel soms misschien een beetje voorspelbaar. Hoe kijk jij daarnaar, Michel? Ja, dat is natuurlijk voorspelbaar. Maar ja, aan de andere kant, we hebben afgelopen weekend gezien. Een paar secondetjes maar. Hè? Dus hij is niet meer zo dominant. En je ziet nu ineens andere teams dichterbij komen in dit jaar. Dus, en het kan ook weer de tijd kan keren. Vergeet niet dat we krijgen nieuwe reglementen. Dat duurt nog even. Maar dan kan alles weer anders worden. Iemand heeft het dan weer het beste voor elkaar. Je gooit alles weer in de mixer en dan moet je maar kijken wat eruit komt voor een drankje. En dat kan natuurlijk kan Williams zijn die ineens weer hard rijdt. Nou is dat niet zo goed om dat te zeggen, want te weinig budget enzovoort. Maar toch, je ziet dan dat er anderen toch wel weer misschien bij kunnen komen. Een van die teams die hebben een inhaalslag gemaakt, McLaren. Ja, hoe kijk jij daarnaar? Is dat een van de verhalen van dit seizoen wel? Ja, vind ik zo mooi. Want ze waren uiteindelijk nergens meer. Terwijl dat team een historie heeft. Hè, als je ook
het raceteam ziet in Engeland. Het is allemaal ongelooflijk dat ze dan niet aan kop kunnen rijden. Maar ja, ineens zijn ze daar en dan hebben ze toch dingetjes weer gevonden die dat beter maken. Dus ja, hulde voor die mensen, heel knap. Ja, maar dat zien we ook in mindere mate met Williams, want die reden echt... In de tijd dat mevrouw Williams daar nog de scepter zwaaide, reden ze echt altijd laatste en één naar de laatste. En nu zie je ze ook ineens groeien. Dus alles is mogelijk wat dat betreft. Heb jij enig idee hoe dat zou kunnen, dat McLaren dan ineens... Want op het begin ja, bungelden ze echt onderaan en nu doen ze gewoon mee elke race om de podiums. Heb jij enig idee hoe dat kan? Ja, nou steeds innoveren en steeds zoeken en ja, misschien ook de betere motoren wel weer eens een keer krijgen. Want ja, ze zijn natuurlijk klanten bij de concurrent uiteindelijk. Maar wat motoren betreft, dus ja, het zou zo kunnen zijn dat daar iets geïnnoveerd is. En dat ze ook uiteindelijk ook aan de auto aerodynamisch gezien ook nog verbeterpunten hebben gevonden. En aan de hand van die verbeterpunten zien we een reizende ster, hè? Oscar Piastri. Ja, hoe vind jij dat hij het doet? Is hij een wereldkampioen in wording misschien wel? Ja, dat is wel apart. Dat hoor je heel veel mensen zeggen. Het hangt natuurlijk allemaal weer af hoe zijn carrière gaat. Maar dat hij goed is, is wel duidelijk. Hè? Hij wint eerst de sprintrace. Nou ja, zondag ging hij ook niet onaardig, denk ik. Dus nee, dat zou een wereldkampioen waardig iemand kunnen worden, ja. Is hij beter misschien in potentie dan zijn teamgenoot Norris? Dat lijkt er wel een beetje op. Misschien is hij wat nuchterder. Hij bekijkt alles wat simpeler. Het zijn natuurlijk allebei wel grappige gasten, want ze reageren gewoon simpel en op alles, hè. En ja, echt zo van iedereen kookt met water, dus mij pakken ze niet. Gaan we even terug nog een keer naar Red Bull, want daar gaat het met iemand een heel stuk minder de laatste tijd, Sergio Perez. Heb jij enig idee wat er met hem aan de hand is? Het is onbegrijpelijk. Ik heb hem al een briefje gestuurd dat hij bij ons op de racecursus kan komen. Want het is niet normaal wat daar gaan is. Mijn zoon Jeroen heeft voor Monaco gezegd of hij dat kon voorspellen, ik weet het niet. Van ja, die man die redt het niet tot het eind van het jaar bij Red Bull. Het is onbegrijpelijk, want kijk, ik kan me best voorstellen dat je een beetje een probleem hebt. Dat je in een scheiding ligt of dit of dat, een familielid overleden. Maar dat is bij een autocoureur vaak niet direct merkbaar in de prestaties. En hij is ja, echt wel een hele eind naar beneden gegaan. Hè? Ik bedoel, tiende plek en de Q dit niet halen, Q dat niet halen. Ja, dat is onbegrijpelijk. Ik heb toevallig heel even de eer gehad om met hem mogen te spreken in Monaco. En dan zie je wel dat er een vader bij zit die nogal dominant op dingen reageert en bezig is. En ja, mijn ervaring uit de autosport is eigenlijk dat vaders vaak een verstorende factor hebben. En misschien is dat niet zo, maar ja. En die zat zich ook met het gesprek, het was maar een gesprek van 2-3 minuten, zat zich toch daarmee te bemoeien. En dan ja, is dat wel apart natuurlijk. Dat gaande is dat die vader daar zo dominant mee in de antwoorden ook gelijk klaar zat. Goed, eventjes door naar Mercedes. Ja, daar ging het ook niet helemaal goed, afgelopen race in Qatar. Maar de start ging het al mis. Hoe zag jij de crash tussen Russell en Hamilton gebeuren? Ja, nou meteen terwijl die eerst gelijk naast rijden ze naast elkaar. Dan zie je dat hij een klein stukje voorsprong krijgt. Op zijn teamgenootje, dan stuurt hij in één keer naar rechts. En kijk, hij ging niet zoveel harder dat hij er al voorbij was. Hij ging gewoon te vroeg naar rechts. Hij had gewoon, Hamilton bedoel je? Ja, Hamilton ging te vroeg naar rechts. Dat was echt een fout. Heeft hij ook toegegeven. Dat vond ik wel weer een heel goed ding. Want hij heeft toch het predicaat dat hij nooit wat wil toegeven. Ik wilde het inderdaad vragen. We zagen hem meteen, eigenlijk nog tijdens de race, stuurde hij al iets via de socials de wereld in. Hè, dat hij verantwoordelijkheid nam. En ook op Mercedes-account zagen we op beeld dat hij naar Russell toe liep om hem verontschuldiging aan te bieden. Ja, denk je dat hij dat echt meent? Of dat het ja, ook een beetje voor de bühne is? Ja, het was zo duidelijk wat er aan de hand was. Hij ging gewoon naar rechts. Waarom niet gewoon je lijn volgen? En ik weet ook niet of het onder het rempunt was. Ik weet dat ze naar elkaar toe komen. Ik weet ook niet of ze bij de start daarvoor die bocht moesten remmen. Want dan mag je ook niet van je lijn afwijken. Dat is ook nog een ding. Ja, daar gingen ze wel ongeveer heen. Maar nogmaals, als ze met volle snelheid aankomen rijden, is een groot verschil. Of dat ze natuurlijk uit nulstand halverwege het stuk starten. Dus ik weet niet of ze echt hadden moeten remmen.
Het lijkt sowieso niet wel een beetje te borrelen, hè, tussen dat tweetal. Ook de vorige race was het al aan de gang. Denk jij dat op een gegeven moment, ondanks dat ze nu dan weer zo netjes met elkaar omgaan, toch een keer die bom gaat barsten binnen Mercedes? Teamgenoten, als die een beetje gelijkwaardig zijn, is het altijd een frustratie vaak voor twee. En dat zal altijd blijven. En er wordt ook door de media natuurlijk een beetje aangedikt. Dus ja, je rijdt toch altijd voor jezelf. Je hebt natuurlijk wat teamopdrachten, enzovoort, enzovoort. Maar je gaat toch voor jezelf. En dat zou een keer weer een beetje boos kunnen zijn. Maar ja, je moet toch met elkaar door één deur. En er is maar één deur binnen het team. Dus ja. Ja, nog even een heel ander dingetje. Uit Qatar, Logan Sargeant haakte vroeg in de race al af. Met fysieke problemen. Het was ongelooflijk heet. We hebben Ocon horen zeggen dat hij in zijn helm heeft overgegeven zelfs. Je hebt natuurlijk een hele hoop ervaring als coureur. Kun je ons vertellen wat zij daar hebben meegemaakt in Qatar? Ik heb dit jaar Valencia, Rome, Tsjechië en zelfs op Brands Hatch was het ook 33 graden. Maar al die drie andere races was allemaal 36, 38, 40 graden in Rome. Ik moet zeggen, ik vind het een beetje onverantwoord worden. Ik kan me voorstellen wat ze mee hebben gemaakt. Ik stap uit de auto in Rome. En ik moet eruit kruipen, dat kwam ook nog eens een keertje. Ik heb geen ruimte, ik moet door een klein hokje, want er zit geen deur in, een NASCAR. En toen zie ik mijn teamgenoot uitstappen, die zakt meteen elkaar, die ligt bijna bewusteloos in zijn eigen braaksel te stikken. Naast me ging iemand op de brancard, die moest naar het zuurstof, naar de EHBO. En ik stap uit en ik... Nou, het gaat wel. Ik vermoed al dat dit ging gebeuren. Maar 3 seconden later ging ik... ik moet een stoel hebben. En toen ben ik gaan zitten. Het was zo vreselijk zwaar. Dus ik kan me voorstellen dat dit... Hier kun je ook niet meer op trainen. Dan moet je... ik weet dat Formule 1 coureurs wel eens in de sauna zitten te fietsen en te sporten. Maar je kunt dit niet meer evenaren op wat voor een manier. Dus je komt daar ineens mee in aanraking. En dan moet je gestel dat maar aankunnen. En dat is best wel... ik kan me voorstellen dat er wat dingen zijn gebeurd waarvan de FIA ook zegt... Ja, dat moeten we niet meer willen, want dat kan gevaarlijk zijn. Hè? Want ook al ben je 30, maar je hart kan ook een keer stoppen met zo'n extreem iets. Ja, dat wilde ik ook vragen. Wat kan de FIA hier aan doen? Want kijk, we weten natuurlijk als het extreem regent, dan worden sessies uitgesteld. En dan wordt er gezegd, het is niet veilig. Maar dit was in principe ook niet veilig. Als dit je ziet was zeker hoe de coureurs niet veilig, uit de auto stappen. In gesloten auto's heeft de FIA al regelmatig gezegd, we willen kijken of we airco's verplicht gaan stellen. Die kun je natuurlijk weer afzetten, want het scheelt er 2 pk. Maar die zou je natuurlijk verplicht aan kunnen laten staan. Scheelt zeker. Hè? Ik in die warme race die ik heb gehad, allemaal luchtslangen van buiten gepakt. Dan maar wat meer luchtweerstand. Maar liever dan dat ik langzaam ga rijden of helemaal niet meer kan rijden. Want het verbaast me mijn leeftijd dat ik het vol had gehouden. En wij hadden bijvoorbeeld ook verbrande voetzolen. Mijn hand was hier verbrand van het stuur. We hebben dat gemeten na de race, dus 120 graden met pedaal. Dus ja, dat is een strijkbout waar ik dan een secondetje 4 op zit te drukken met een rempunt. En dat hebben die Formule 1 coureurs natuurlijk ook. Die zitten gelukkig nog buiten, maar die hebben nog eens daarbij die vreselijk zware G-krachten te verwerken. Dus wat ze eraan kunnen doen, ja, de race uitstellen, dan nog laten rijden. En zorgen dat je niet in die landen rijdt. Waar het zo heet, is het speelt bij ons hetzelfde. Want ik zag bij ons in de groepsapp van de NASCAR ook allemaal rijders die zeiden... laten we nou niet meer in juli naar Rome gaan. Nou, dat zou natuurlijk Formule 1 ook kunnen doen. Niet naar die warme periodes in die landen. Nou goed, we hebben nog 5 races te gaan. Waar moeten we nog naar uitkijken in het restant van het seizoen? Max gaat weer winnen, daar kijken we natuurlijk een beetje wel naar uit. En dan hopen we dat hij ook een beetje concurrentie nog meer krijgt. En aan de andere kant, Max is een andere klasse. Hè, dus klasse A. En klasse B is natuurlijk fantastisch. Want we hebben natuurlijk constant de mooiste en indrukwekkendste gevechten ooit, denk ik. Hè, we zien zoveel dingen bij elkaar hangen en uitremacties. Dus daar kijk ik wel naar uit. Dat vind ik elke keer weer opnieuw leuk.